voor de muziekvoorstelling van muziekensemble Mesja. Een klein beetje mededeling. Onze GTM-speler, Majnor Javier, zij is door de omstandigheden afwezig vandaag. Haar plaats is vervangen door meneer Farhad Abid. Hij bespeelt de tamboer, dutar en vocaal zin. Allereerste nummer is Chimbulak. Chimbulak, dat is een water van de gijzer. De muziek blijft doorgaan, net als gijzerwater uit de grond. Dat wordt meestal gespeeld bij de feesten, bruiloften. Dat is instrumentaal stuk.